Doet ik tracht de lach weer eens vleg, maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg, de roen een beer op Skiermoen zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Fast food. Vies jou dat echt lekker? Zou nou en dan er eens wat oors eten? Nou, op Schiermonnikoog vinden u's besten dat ek. Elk keer pat nou een paar prasjes bij de Brorren Raad. Heerlijk, hè? Domme 14 prasjes. Zei Hedzer, tjen Jan de Raad. Oh, heel mooi. Dat is een doos vol. Je bent maar een goeie klant. Maar mij open de oele. Wat zei je nou? Misselijk. Spuien? En koorts. Hoe lang al? Nou, ik kom van een middag wel even snel. Ik viel me net lekker. Misselijk. Zei het kekeltje bij haarzelf. Ik net, mem. Ik heb de buik. En ik ben zo misselijk. Vreemd. Zo'n begriep hebben of zo wat. Wat ben ik beroerd. Ik ben spuien. Wat ben ik misselijk. Hunningsnutje is ekkels haar beroerd. Hij spuit op een mat. Miauw, vreselijk. Bah, wat vies. Oh, jakkes. En dat wist ik zelfs. Ik zo misselijk ben als een kot, ik moet zeggen. Potverdorie. Dadelijk moet ik spuien. Ulbe de Oele kreeg het nou het ene telefoontje uit oren. Hij had het smoordrok. Ja, hallo, met de dokter. Ja, Pinnenbuk. Misselijk. Ja, het lijkt een virus te wijzen. Ik op zijn kou hol ik even los. Ja, maar ik ben zelfs ik net heel fit, joh. Nou, dat is de zin. Ulbe met ekkels spuien. Waar zou dat dochs van komen? Ik ben zo misselijk. Mijn buikje doet zo zeer. Misschien moet ik dagelijks wel. Nou ja, snaps wel spuien bedoel ik. Eerme beerboeloe. Hij is ekkels ziek. Zou er spuien matten? Moon. Maar waar zien?